Maar een stuk kouder waren als de andere dagen waar het Joet in Bolzert uit aanzetten, maar de fietsalve sterrentocht. Net de grutte van 234 kilometer die Pinksterman die op het programma staat, maar een lietsre-editie. De deelnemers konden Joet 40 kilometer fietsen en dat wie benamen bij een soort band populair. Het is best wel koud. Ja. Ik stuurde maar de mof van on. Ja, want ik kreeg hele koude handen, dus dacht ik dus maar aan. 40 kilometer. 40 kilometer? Ja. Komt dat een beetje goed? Ja. Als je traint? Nee. Dat net? Nee, juist jong betaald. Dus Just de nog even. ik ben benieuwd. Normaal fiets ik de Elfsteden toch, maar dat lukt dit jaar niet. Dus, Oké. Maar volgend jaar wel weer. En man, die zie je wel even zien dan? Ja, tuurlijk. Zeker weten. Maar we gaan die kant uit. Ja, je mag er nog een hele tocht. Ja, goed. Hey. Succes. Dank je. Fiets hem nou voor de 11e keer. De Elfstedentocht. En wat was de meest memorabele? De eerste keer. Waarom? Ja, gewoon de sfeer, het gevoel. Ik was gelijk verkocht. De organisatie van de fietsalve sterrentocht had Pinksterman die rekken maar het koude waar. Ze gaan ze aluminium tekkers achter de haan en zullen de EHBO extra letten op deelnemers die door de kjeld in de problemen komen. Er zijn verschillende warentypes en de spelers op in. Dus de ene keer zitten in aluminiumdekens, bezemwagens of wetter als het te warm is. Maar goed, dat zullen dit keer het wordt zeker net te warm. Dus ik hoop dat het mooi fietswaar wordt. Dit hier zal volle meer als oors action worden naar de verplichte fietshelm. De helmplicht hier nog leren, alleen we handhaven het nooit. En dat gaan we dit hier dus wel voor het eerst van. Dus dat communiceren we al maanden met iedereen. Dat die helmplicht, dat we daar dit hier op controleren. Dus vandaar geen helm, geen stempel. Nogmaals, de veiligheid voor alle deelnemers is voor ons zeer wichtig. Dus we hopen dat iedereen gewoon veilig en zonder ongeluk weer omkomt. Bolzert bloot nog het hele weekend in het decor van activiteiten. Zo gaat vannacht om 11:12 de Step-Alve sterrentocht van start. En nog even oefenen voor deze deelnemer, maar dan zal ik hij de dik 200 kilometer wel heljen.